Mathieu gaat jullie verder alles vertellen over wijnen, dus ik ga er verder niet tussen zitten. Mathieu, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Ja, dames en heren, welkom hier op de Apostelhoeve, bovenop de Lauwberg, zoals deze heuvelrug zich hier noemt. Wij zijn hier in 1970 begonnen met het aanplanten van wijnstokken, om daar dus daadwerkelijk ook wijn van te maken. Ik stel voor dat we even bij de wijngaard gaan kijken en daarna wil ik u even met u naar de kelders gaan en dan gaan we uiteindelijk natuurlijk ook een aantal wijnen proeven. Ja? Nog leuker. Gaan we naar die kant. Ja? Belgisch-Hollandse wijn, Limburgse wijn, dat is wel interessant. Ça peut être très intéressant. Ja, we zijn curieus. Wij verbouwen hier 4 druivensoorten en daar maken we 6 verschillende wijnen van. Dat zijn de soorten Riesling, Pinot Gris, Auxerrois en Muller-Thurgau. Hoeveel hectare hebt u? We hebben hier zelf nu 8,5 hectare in productie. Dat houdt in dat we jaarlijks, als het goed gaat, een 70.000 tot 75.000 flessen, alles samen, zo ongeveer per jaar bottelen.